En naast mij zit Rudy Hellewegen. En jij bent manager van grote toerende musicals. Ja, dat klopt. En bij manager dan denk je aan een bepaald persoon. En toen ging ik op jouw site kijken. En toen zag ik jou in allerlei leuke pakken zelf zingen, ja, optreden, ja, filmpjes maken. Ja. Hoe zit dat? Nou ja, mijn passie voor theater was al heel jong daar. En ik wilde zelf aanvankelijk heel graag toneel op. Maar gedurende mijn eerste producties waar ik bij werkte, ik zat op een gegeven moment in het ensemble voor musicals in concert. Dat was een jubileumtour van Joop van Ende Theaterproducties. En toen dacht ik, dat werken achter de schermen, dat lonkt ook wel heel erg. En dat hele auditietraject, daar was ik niet zo fan van. Dus toen ben ik langzaam maar zeker een beetje backstage terechtgekomen. En dat is, bijna 20 jaar later is dat nog steeds zo. Ja, ja. Maar je doet toch die performende kant, die is er nog wel degelijk. Of was dat alleen op je site? Dat klopt. Af en toe, bijvoorbeeld, ik heb elk jaar in oktober hebben we de Halloween Fright Nights in Walibi Holland, het pretpark. Dat is een soort festival, een theaterfestival eigenlijk, met acteurs. Dat doe ik ook. En dat is hartstikke leuk om te doen. Daar trekken we heel veel bezoekers mee. Dat is een heel enthousiaste groep mensen die elk jaar weer griezelen en horror, maken. Dus ik doe dat nog wel een beetje bij. Maar mijn grote voornamelijke taak is tourmanager, manager van voorstellingen. Ja, en was het leuk? Want we hebben natuurlijk veel artiesten hier. Ook veel mensen van achter de schermen natuurlijk. Ja. Maar als je de keuze uit beide hebt, wat was toch in dat manager wat jou zo trok? Nou, ik denk dat het handig is. Nick Fleuren, die hier ook rondloopt, die elke keer de tafels tussendoor schoonmaakt. Die heeft zelf ook een achtergrond achter de schermen. Of op toneel. En werkt ook achter. Ik denk dat het heel handig is als je zelf weet wat de spanning is om op toneel te staan en om elke avond te presteren, om dat te kunnen managen. En ik denk dat als jij een hotelmanager of een restaurantmanager bent, dat je minder snapt wat acteurs en entertainers en performers nodig hebben als ze die avond moeten spelen. Ja, en wat hebben ze nodig? Waar denk je dan aan? Liefde en aandacht. Ja, is dat het? Daar had ik het ook eerder over met artiestenbegeleider Ria. Ja. Liefde en aandacht. Ja, want het is natuurlijk grappig. Je moet mensen elke avond, of het nou de schouders masseren is omdat ze het even niet meer zien zitten, of omdat ze in een privé situatie zitten waar ze even niet uitkomen. Er is altijd iets met iemand aan de hand waarvan je denkt, nou, ik moet hem even een duwtje de goede kant uitgeven. En dat is heel belangrijk natuurlijk. Ja, en als die schouders masseren, dat doe jij. Nou ja, dat is letterlijk, maar dat kan je natuurlijk ook figuurlijk een beetje zien. Iemand wat prettiger zijn werkdag laten gaan. Want je moet natuurlijk wel presteren als je op toneel staat. Ja, dus daar ben je vooral mee bezig eigenlijk. Ja, ja, ja. Met te zorgen dat de artiest zo optimaal. Ja, en er zaten in dit programma eerder ook tourmanagers. Ik zag dat Mandy Wognum is hier geweest. En Alette Aalders, die hebben hier gezeten. En dat zijn ook tourmanagers, company managers van musicals. En het is natuurlijk ook een praktisch beroep. Want je moet het schema, de planningen, de cateringen, roosters maken voor hotels. Dat soort dingen allemaal. Dus het is veel meer dan dat. Maar ik vind altijd de menselijke kant. Dus het intermenselijke binnen de productie. Dat vind ik het belangrijkste. Ja, en dan productie, musicals. Ja, maar over het algemeen musicals. Ja, want daar ligt je hart. Ja, en wat is voor jou? Nou, het rare is eigenlijk dat wat ik zo ingewikkeld vind op dit moment is dat mijn specifieke beroep, en dan heb ik het over de tourmanagers van de grote voorstellingen, dat zijn de mensen die het laatste denk ik pas weer aan de bak mogen. Want ik zie nu al projecten ontstaan waarbij een paar zangers of een aantal muzikanten of performers bij elkaar kunnen komen. 30 man. Ja, maar ik ben als company manager pas ergens bij betrokken op het moment dat er 25 man op toneel staan en 10 in de orkestbak en 20 man achter de schermen. Dus zeg maar, zo'n manager heb je pas nodig als er een x aantal mensen zijn. En ja, dat gaat voorlopig even niet gebeuren. Ik heb dit weekend net te horen gekregen dat er een nieuwe regel is dat je als acteurs niet mag zingen als je binnen een straal van 8 meter van elkaar, geloof ik, komt. Dat is de nieuwe RIVM-stelling. Ik denk, nou, dan houdt het voor musicals, grote musicals houdt het wel op, tenzij je met z'n allen stil gaat staan en rechtuit gaat zingen. Nou, dat komt het spel niet ten goede natuurlijk. Dus, zingen, dat zijn musicals. Dus dan is het echt voorlopig. Maar waar is jouw horizon nu dan? Nou, dat is volgens mij ook het frustrerende voor de mensen uit het theatervak, dat er geen horizon is. Ik weet dat alle grote theaterproducenten hebben natuurlijk besloten om volgend jaar, najaar 2021, pas weer te gaan produceren. Ik was net op de dag dat het RIVM besloot de mensen allemaal naar huis te sturen, op 12 maart, was ik begonnen voor Willem van Oranje, de musical. Een heel nieuw groot project van Pierre Karsten en Rick Engelkes. En dat zou allemaal net nu, in deze periode, gaan workshoppen. Dus we zouden dan gaan kijken hoe het zat met de regie en met de liedjes en met de tekst. En dat is allemaal een jaar uitgeschoven. Dus die horizon, dat is in het oneindige bij
bijna. En ja. Dat zijn we niet zo gewend. Het is niet afgezegd. Het is wel Het is niet afgezegd. Nee, het is niet afgezegd. Nee. En nu? Hoe gaat dan het komend jaar, zeg ik maar even, dan? Ja, dat is lastig. Ja. Ja, nou ja, wat ik merk, en dat zie je natuurlijk om me heen. Het lastige is, op het moment dat wij over de cultuur praten, en dan doe je dat via je social media, zit je in de bubbel van de mensen die dat allemaal ook doen. Want mijn collega's en mijn vrienden, dat zijn familie. Je zei dat net ook al tegen de mensen die hiervoor zaten. Het is een familiegevoel. En die zitten allemaal thuis. Ja, en die zitten allemaal op social media. Maar als ik een filmpje post over hoe erg het voor ons is, dan reageren daar diezelfde mensen op. Ja. En daarom vind ik deze actie ook heel belangrijk. Omdat ik denk, het is zo belangrijk dat als mijn zus of mijn broertje dit zou delen, die niet in de cultuur werken, dat hun vrienden en familie en kennissen dit ook allemaal kunnen zien. Omdat ik bedoel, we kijken naar een bedrag van bijna 300.000 mensen op dit moment. En die hebben allemaal geen uitzicht op een baan of op iets te doen überhaupt. En ben je bezorgd dat er dat eigenlijk buiten het wereldje weinig mensen beseffen hoeveel mensen werkzaam zijn in de culturele sector en dus nu geen werk hebben? Nou, wat ik lastig vind is dat er is een soort algemene fout die mensen soms maken, niet iedereen hoor, maar wat ik vaak hoor is dat ze passie en hobby door elkaar halen. Dat het mijn passie is, wil niet zeggen dat het mijn hobby is. Ik bedoel, het zou prima mijn hobby kunnen zijn, want ik vind theater heel leuk. En als ik naar Londen of naar New York op vakantie ga, dan vind ik het ook leuk om musicals te kijken, want dat vind ik te gek om te doen. Maar het is mijn passie en het is mijn werk ook. Ja. Het is je brood op de plank. Ja, precies. En het is ook mijn hobby, maar het is voornamelijk mijn werk. En als je dat door elkaar gaat halen, dan lijkt het verwaarloosbaar. Want iemands hobby, ja, je kan prima een keer geen kerstkaarten van postzegels, van theezakjes maken. Ik bedoel, dat is het, denk ik. Ongetwijfeld hebben de mensen dat ook als baan. Sorry. Maar dat is het lastige. Je heel boos ja, zijn. Iemand zit, woedende mailtjes worden er nu gestuurd. Ik doe dat voor mijn werk. En dat vind ik heel lastig eraan. Want mijn werk is niet mijn hobby. Het is om waar ik mijn boterhammen mee verdien. En al heel lang. Ja. En als je tegen Max Verstappen zegt dat racen zijn hobby is, dan zal hij ongetwijfeld zeggen, ja, dat klopt. Maar daar verdient hij ook een behoorlijke centen mee. Ja, ja, nou heeft Max Verstappen waarschijnlijk nog wel een buffertje. Hoe zit dat bij jou? Maak jij je zorgen? Ja, uiteraard. Ik vind dat ik mijn financiële boekje goed op orde had. Want je gaat er altijd vanuit dat er een jaar voorbij komt waarin het eventueel wat minder gaat. Ik ben ZZP'er. Dus dat is wel lastig. En natuurlijk ben je er als ZZP'er altijd op beducht dat het een keer wat minder kan gaan. En natuurlijk heb ik wel eens een jaar, een maandje of twee geen werk gehad. Of ga je van de ene naar de andere productie. Maar 9 van de 10 keer overlappen die elkaar. En ben je 's avonds een voorstelling aan het doen, terwijl je 's ochtends nog aan het repeteren was met wat nieuws. Ja, dus dat is een beetje veel. Ja, dus het is een beetje de ene hand was de andere. En dat ging altijd wel goed. Maar een jaar thuis zitten, ja, dat is voor geen enkel gezond bedrijf is dat heel handig. Nee. Dus daar zitten wij nu met z'n allen wel tegenaan te hikken. En dat maakt het lastig. Dus op een gegeven moment moet je om je hypotheek te kunnen blijven betalen. En dan is een TOZO hartstikke fijn. En dat is die regeling waar ZZP'ers een beroep op kunnen. Heb je dat gedaan? Ik heb dat gedaan. En natuurlijk is dat wat voor jou? Nou ja, kijk, alle beetjes helpen. Maar ik woon in Amsterdam. En ik hoef niemand uit te leggen dat dan €1.000, dat is een slok op een borrel, zeg maar. Je kan er niet van rondkomen en je kan er niet je boodschappen van doen. Nee, dus, en hoe vang jij dat dan nu op? Nou ja, dat is heel creatief zijn. Dat zijn we gelukkig allemaal. Dus je probeert af en toe probeer je wat dingetjes op Facebook te gooien. Ik fotografeer graag. Dus ik had zoiets van, nou, als acteurs weer een portretje nodig hadden, dan konden ze me vinden, zeg maar. Dus dat zijn de dingen die je probeert te doen. Maar vooralsnog, mijn echte daadwerkelijke baan company manager, dat zit er voorlopig even niet in. Nee, dus het is afwachten. Ja. De onzekerheid lijkt me eigenlijk misschien wel het zwaarst, ja, of niet? Ja, wist, het duurt een jaar, maar daarna gaan we weer op volle stoom. Maar zelfs dat is natuurlijk toch niet. Dat weet je niet zeker. Nee. En ik denk dat als je iemand uit het muziektheater of musical landschap tegenkomt en je zal met diegene over mij praten, zullen ze over het algemeen zeggen dat ik een hele vrolijke knakker ben. Ja, zo kom je ook over. Ja, zo kom je zeker over. Maar dat zal ook mij heeft het niet weerhouden om de afgelopen 2 maanden toch wel een keer af en toe een dagje thuis te zitten dat je denkt, ja, Jongen, waar zitten we tegenaan te hikken met z'n allen? Er gebeurt, en niemand kan er iets aan doen. Hè? Ik bedoel, laten we vooropstellen dat het voor iedereen een even groot probleem is. Alleen, ja, we mogen toch hopen dat we niet met z'n allen de cultuur maar laten barsten. En dat alles belangrijker is, maar de cultuur niet. Dat is jammer, ja. En daarom zit jij hier. Daarom zit ik hier, voor al die mensen. Hoeveel mensen vertegenwoordig jij? Nou, als ik het alleen heb over Willem van Oranje, waar we dan nu net aan begonnen waren, dat sukkelt dus nog een beetje door tot volgend jaar. Dat zijn alleen al 150 mensen. Maar als ik het bijvoorbeeld heb over mijn werk wat ik voor Walibi Holland doe, de Halloween Fright Nights, dat zijn allemaal freelance acteurs die normaal gesproken gedurende het jaar camping entertainment doen, die in escape rooms werken of die dat soort aan verwante artikelen, pretparken, entertainment doen. En dat zijn zomaar 500-600 man. Dus hebben we die al meegeteld?
Ik durf het nog niet. Ik heb niet alles 3 dagen 24 uur gezet te kijken. Nee. Nou, 600. Dus ik zou zeggen 600 voor de entertainers die ik vertegenwoordig namens Halloween Fright Nights. En ik denk 150 voor Willem van Oranje de Musical. Alleen al. Oké, 750. Ja. Ze gaan erbij. Ze komen er nu bij. Het gaat hard. We gaan richting de 3 ton. Dank je wel. En ik ga duimen. Ik zou willen dat ik jou als tourmanager had met zoveel energie. Ik kom een keer een portret van je maken. Ja, nou, wie weet. Leuk, dankjewel. Ik onthoud je. Dank je wel dat je er was. Succes met de uitzending, dank je wel. En duimen dat alles gewoon weer goed komt. Dat zeker. Ja. Het gaat altijd goed. Ik bedoel, linksom of rechtsom, we gaan weer theater maken met z'n allen. Oké. Dank je wel. Dank je wel dat je er was. En zet je handtekening, hè.